dit drietal. 3 Nederlanders. Rob Mulders, Frans Maassen en Marco Vermeij. Vermeij zit per ongeluk in dit groepje, maar Frans Maassen is geblesseerd en kreeg hulp van Rob Mulders. Ik moest bij Maas blijven, ja. Die was niet zo goed en ik denk kilometer of 70 voor Dijnen. Toen zei Jan dat ik op Frans moest wachten. Nou, hij heeft gewacht en Frans het wiel genomen en toegereden. Ga je überhaupt morgen van start, Frans? Ja, ik ga wel van start, denk ik. Maar wat is het nou precies? Die lastige blessure in je zitvlak? Ja, ik heb gewoon zo'n dikke streng onder mijn zitvlak. Dus, ja, dat zit niet lekker. Maar ik weet niet of het helemaal daardoor komt hoor. Ik denk van ja, op zich voelde ik me eigenlijk wel goed, maar ja, je moet eigenlijk steeds langs het zadel staan, zitten. En Het is eigenlijk de hele week al toppen, hè, die eerste week van de Tour. ja, het is de hele week al niet zo geweldig. Ja, en in de Tour kun je niks verbloemen. Dus, Heeft afstappen in je hoofd gespeeld vandaag? nou, als ik eerlijk ben wel. Maar als Jan Mulders niet, ik zei laat Mulders maar rijden, want ik was bang dat we te laat gingen komen. Ik zat zo stuk. Dus het heeft wel door mijn hoofd gegons, ja. We zien je morgen. Oké. 21 minuten zijn verstreken als er 3 renners arriveren. 3 Nederlanders. Marco Vermeij, Rob Mulders en Frans Maassen. 21 minuten achterstand. Er moet iets gebeurd zijn, maar wat is niet direct duidelijk. Het is een fraaie vloek die uit je mond komt. Dat klopt, ja. Wat is er met je? Ja. Ik heb last van mijn zitvlak en dan moet ik constant uit mijn zadel, in mijn zadel, uit mijn zadel. Wat heb je dan, steenpuis of zo? Ja, dat lijkt dus wel op. Ik weet ook niet, zo'n soort fistel of zoiets, ik weet ook niet. Wanneer is dat gekomen? Ja, gisteren. God. En dan is het heel erg. Ja, ik zeg eerlijk, ik zag het helemaal niet meer zitten. Maar ja, Raas die liet Mulders wachten, dus toen moest ik wel doorrijden. Maar anders Was je afgestapt? had ik het niet geweten. Wanneer begon het? Wat? Dat je eraf moest? Ja, ze hebben de hele dag rustig gereden, dat was mijn geluk. Maar ja, toen het een beetje lastig begon te worden, dan zat ik gelijk in de problemen. En toen moest Rob dus wachten? Ja. En dan rij je daar, hè? Tja. Dus ja, dat moest ik wel, hè. Staan, zitten, staan, zitten. Dus ik hoop dat ik nou een beetje kan behandelen, dat het wat minder wordt. Wat zou je eraan kunnen doen? Heeft de dokter dan naar gekeken gisteren? Ja. IJzen, zeggen ze. IJzen. Moet je met ijs op je kont gaan liggen? Ja. Dat is niet anders, joh. Je had je het je iets anders voorgesteld deze ronde? Ja, zeker. Dus, dit is natuurlijk, hier ben ik niet voor gekomen. Dat heb ik al een keer meegemaakt, dus... Toen kwam je er wel door overigens. Ja, dat wel. Dus, ik heb nog iedere Tour uit kunnen rijden, maar... zal nou ook wel moeten dan. Maar dit heb je nog niet meegemaakt, dat je met zo'n ding in je kont zit? Wel, heb ik al eens een keer gehad, maar niet zo dik als nou. Maar misschien minder dit vanavond. Dus eens even kijken. Jij kan het niet zien, de dokter wel. Ja, ik kan voor de spiegel gaan liggen. Je kan nog lachen. Ja, Een klein beetje. ja, een klein beetje. Ik ben weg, jongen. Ik ben naar de kloot. Even opnemen, jongens. Frans Maassen, het verhaal over onze Limburgse coureur die last van zijn zitvlak had. En die in de etappe van vandaag moest opgeven. Een van zijn ploeggenoten was gisteren voortdurend bij hem, Rob Mulders. Voor de start had hij dit nog te zeggen. Kijk, je zit natuurlijk toch te denken van 70 kilometer voor het einde. Want dadelijk komen we te laat binnen. Want het peloton reed ook ontzettend hard natuurlijk. En het was allemaal heuvel op, heuvel af, wind op kop. Je was hem kwijt op een gegeven moment. Ja, op een gegeven moment, Frans zag je niet meer zitten. En heb ik goed in mijn min gepraat. Ik zeg dat hij niet af moest stappen, dat hij door moest rijden. Ik zeg dat we anders allebei naar huis toe waren. En ja, toen had hij mijn wiel gepakt. Hij gewoon zo hard gereden als ik kon, ik had nog goede benen. En toen zou hij toch nog ruim tijd binnen kunnen komen. Wat hebben ze gisteren met hem gedaan? Nou, gisteravond zo onder zijn zitvlak, had hij dus zo'n ei zitten, zeg maar. En daar hebben ze dus opengesneden, omdat ja, die spanning moet eraf natuurlijk. Nou, je kan er nagaan als het open ligt, dus hebben we liggen snijden, dat is natuurlijk niet gunstig. Want je zit de hele dag zit je erop en ik weet ook niet hoe het vandaag gaat.
Heeft Raas al wat tegen je gezegd? Moet je vandaag weer bij hem blijven? Ja, ik heb gisteren wel bij kunnen tekenen. Dus, En dan Maassen. Nog nooit had hij in de Tour de France op moeten geven. Maar vandaag was het helemaal gebeurd met hem. Hij kon niet meer zitten en dus trok hij voorgoed de remmen in de Tour de France van 1994. Kijk, dit zag ik dus straks gebeuren. De mensen van World Perfect, van Jan Raas dus, gaan nu de GB-renners er niet zijn, gaan nu ineens tempo maken. Dat is merkwaardig. Hebben ze iets te verdedigen? Nee. Willen ze de etappe winnen? Dat zullen ze natuurlijk altijd zeggen. Dat zal Robbie Mulders zeggen, terwijl hij goed in beeld zichtbaar is. Maar waarom op dit moment? Rob Mulders zit inmiddels letterlijk onder de klok en wacht. Kan je dit een beetje, Rob, of niet? Hé? Kan je dit? Ik kan er helemaal niks van je. Verschrikkelijk. Vind je dit erg? Ik rij liever 100 kilometer op kop dan dit. Hoezo? Nou, weet ik niet. Ik ga er beter af. Het is niks. Nou, 160. Die. Rij je op de klok? Ben je op tijd binnen te komen? Kijk. En dan komt Harmeling zelf. Je niet over je tour gereden, Rob? Nee, op gemakske. Gemakske? Ja, ik mocht 52 minuten verliezen dus. Nee, tijd zat hè. Hoeveel had je beneden? Ik geloof 8 minuten of 10 minuten. En hoe heb je dan steeds de tijd in de gaten kunnen houden? Ja, je ga je 40 minuten verliezen op zijn klem natuurlijk. Ja, deze kent je wel aangelegde klampen, maar dan ben je misschien morgen naar huis toe. De komende zwaarste 2 dagen moeten er komen. Ik heb hier wel renners zien komen waar het zweet van de kop afstroomde. Ik zie niets bij je. Ja. Betere condities vorig jaar. Hè. Nou, het gaat wel goed. Ik mag niet klagen, dus... En dat was het. Ja, Vandaag al op de Wes kwam je op 24 minuten achterstand binnen. Ja. Heb je het een beetje op reserve gedaan? Nou, je mag vandaag 52 minuten verliezen. Dus ja, ik moet er iedere dag ook krachten sparen. Je ziet dat bij sommige jongens die proberen een dag aan te klampen. Een dag erop zijn ze naar huis toe. Maar krachten sparen waarvoor? Ja, waarvoor? Voor denk je morgen de lastige etappe en overmorgen is de lastige etappe. Dat is een ritje van 150 kilometer, dan mag je misschien 20 minuten verliezen. En dan moet je vol een bak gaan, wil je de Tour uitrijden. Het is nu rekenen tot Parijs voor jullie. Ja, rekenen is gewoon een beetje goed doorrijden natuurlijk. Ze gaan de tijd. Goed zo, ja. Pak die vrienden zetten. Ga maar zetten. Ga maar zetten. Is goed. Kom. En dan komt de oplossing, want de jury besluit tot iets anders dan 25 minuten en 6 seconden. De tijdslimiet is uitgebreid tot 10%. En dat betekent dus dat het 31 minuten en 23 seconden is geworden. Waardoor dus de volledige bus in de koers blijft. Waarom doe je zoiets? Ja, omdat het zo substantieel is dat het... ja, te laat is te laat. Ja, waar. Maar ik denk dat als je praat over een decimalisering van het aantal renners, dat het dan toch wel erg veel wordt. Daar zijn regels voor. Ja, natuurlijk. Maar regels zijn er om mee te werken. En om aan je te houden. Jawel. Dat proberen we ook zoveel mogelijk. Maar ik denk dat in dit geval de reden toch ook belangrijk is. Onder invloed van wie is dat gebeurd? De Tour de France directie ook? Ja, ze hebben uiteraard met ons gesproken. En we hebben net overleg gehad op prima basis. En zij zeiden, doe er maar wat bij. Ja. Het was aftellen geblazen vandaag in Val Thorens.
25:06 achterstand op winnaar Rodriguez mocht het peloton oplopen. Die gaan niet op tijd binnenkomen. Mulders, Dekker. Ja, we hebben nog 1 coureur over als het zo doorgaat. Ekimov is alleen binnen. De rest van de coureurs zit in die groep die waarschijnlijk in de problemen komt. Ja, als ik het zo de berichten hoor via de radio wel, ja. Spannend, hè? Ja, dit wordt heel spannend, ja. Als ze niks aan de limiet doen, zijn nog 60, 70 coureurs in koers, denk ik. Les coureurs maintenant, alors qu'il y a 24 minutes et 10 secondes. Il reste une cinquantaine de secondes pour les coureurs, leur objectif. Martin, is er een kans dat wat aan de tijd gedaan wordt? Misschien, maar ik doe geen uitspraken. Wat schrijft het reglement voor in dit soort situaties? Dat het aan het college van de commissarissen in overleg met de directie van de Tour dus besloten zal worden. Of dat aangepast kan worden. En wat is de praktijk in dit soort situaties meestal? Dat men niet al te soepel is. En op 25 minuten en 6 seconden is de finishstraat nog leeg. En 40 seconden later komt het peloton binnen. 70 coureurs met onder andere de groene trui van Abdul Chaparov en op breuking na alle Nederlanders. Erik, officieel te laat. Hoop je op clementie van de jury? Ja, ik hoop het wel. Ik kon geen trap houden. Ik werd door de Madeleine al onderaan gelost. En ik kom halverwege hier kom ik pas in deze groep terecht. Ik heb de hele tijd alleen gereden. Ik denk, nou ja, als ik hierin zit, dan hoop ik maar op clementie van de jury. Het wordt spannend nu, hè? Kun jij je voorstellen dat ze zo'n grote groep uit de strijd zullen nemen? Ja, regels zijn regels, maar ik denk dat er niet veel overblijft anders. Martin, wat is nu de uitspraak van de jury? De tijdslimiet is uitgebreid tot 10%. Wat betekent dat dus 31 minuten en 23 seconden na de aankomst van de winnaar de laatste renner binnen moet zijn. En dat betekent dat dus de bus gered is. Was het een hel voor je, Rob? Je moet gewoon rechtdoor rijden. Aan het kerkje rechtsaf kom je aan het totaal, ja? Is dit een hel, Rob? Ja, dat was een hel, ja. Onze eigen verslaggevers in de Tour gingen vandaag allereerst op zoek naar Rob Mulders. Hij kwam gisteren meer dood dan levend over de finish en we waren benieuwd hoe hij zich vandaag voelde. Goedemorgen, Rob. Hoi. Was dat nou gisteren het absolute afzien, het ultieme lijden na de finish? Nou, gisteren was verschrikkelijk, ja. We hadden eigenlijk helemaal geen tijd meer over natuurlijk. Dus ik heb de hele laatste klim volle bak moeten sprinten, jongen. Hoeveel lang heb je gesprint, zei je? Wat bleef? Hoe lang heb je gesprint, zei je, op die berg? Ja, die hele klim moest gewoon volle bak sprinten, joh. Want je zat eigenlijk waren we al buiten tijd beneden. Ik geloof dat we nog 5 minuten over hadden, de laatste 5 kilometer. En toen die dramatische beelden na de finish. Ja, ik kreeg in één keer geen lucht meer. Ik sloeg een keer over hier en ik was even de kaart kwijt. Heb je nog aan gedacht om te stoppen? Nee, stoppen niet. Zolang je kan fietsen, kan je fietsen natuurlijk. Kijk, stoppen is het laatste wat ik doe. Ik bedoel, zolang je fietsen kan, heb je kans om uit te rijden. En als je stopt, dan ben je sowieso dus al naar huis toe. Kun je je voorstellen dat mensen die thuis zitten dit hele angstige beelden vonden? Ja, ik heb er eigenlijk weinig bij nagedacht gisteren. Ik kwam in mijn hotel, ik heb een half uur op bed gelegen. En toen ben ik in bad gegaan en ja, toen ging het alweer een beetje. En Parijs halen is nu het belangrijkste? Vandaag is het natuurlijk heel erg lastig. Vandaag zit je weer met een limiet van 35 minuten. Weet je nog precies hoe je je gisteren voelde toen je aankwam?
Ik kreeg even geen lucht meer, joh. Ik heb die laatste kilometers eigenlijk alleen maar zitten sprinten, joh. We hadden helemaal geen tijd meer over, helemaal niks meer. Dus het was gewoon alles of niks. En ik heb eigenlijk gewoon de laatste 10 kilometer gewoon ver boven me kunnen gefietst. Eigenlijk continu zitten forceren. Hartslag? Ja, die had ik een meter op, maar dat was denk ik wel rond de 200. Dat is mijn maximum hartslag en daar zat ik denk wel aan. Die laatste kilometers, dan staat het publiek en zo, dan word je nog helemaal opgejaagd natuurlijk. En sprint en ik kom over de streep, jongen, en even... ik kreeg even geen lucht, joh. Ik denk, is dat allemaal, joh. Wanneer werd je weer mens? Ik ben, Fons heeft me doorgestuurd naar Totaal en heb ik op bed gelegen. Dan heb ik een half uur bij liggen komen. Was het nog niks. Toen ben ik in bad gelegen, een half uur in bad gelegen. En toen ging het wel weer enigszins. Toch een uur geduurd ongeveer. Er staat een klein manneke naast je. Zou die weten wie jij bent? Nou, ik denk het niet. Hè? Het is wel een Nederlands jong. Nou, kom maar, weet je wie dit is? Rob Mulders. Hoe weet je dat? Hebben zus gezegd. En is die goed? Heel goed. Nou hier, heb je tenminste nog supporters? Ja, mooi hè. Dat is het mooie ervan. Verleden jaar je eerste Tour, toen was je zo rot als de hel. Ja, klopt. En nu ben je een betere renner geworden? Ja, het gaat me dit jaar eigenlijk veel beter af. Vorig jaar, dat weet je ook nog wel. Ik had de eerste week die bronchitis en antibiotica. Ja, dat is natuurlijk helemaal niks voor zo'n Tour. Dat is je eerste keer. Maar dit jaar heb ik me veel beter voor kunnen bereiden. Ik ben op hoogstage geweest, ik heb niet zoveel koersen gereden. En ja, ik ben hoogstage geweest met de Libre en toen de Tour. Dus ik was helemaal op voorbereid. En waar heb je je kunnen laten zien? Nou, ik heb de eerste rit geprobeerd om aan te vallen. Daar heb ik een tijdje vooruit gereden met Van Poppel en Frison. Ja, en toen een paar dagen daarna kwam alweer het knechtenwerk om Frans op sleeptouw te nemen. Die was natuurlijk erg slecht. Toen die ene rit hebben we, ik geloof 60, 70 kilometer met Maas in mijn wiel rondgereden. Dan begint het natuurlijk weer minder te worden. Als jouw kleinkinderen later aan je vragen wat deed opa in de Ronde van Frankrijk 94, wat zeg je dan? Heel veel afzien. Ja, en de vuile karweitjes opknappen. Alle anderen zijn op tijd en wij kijken naar het binnenkomen van de laatste Nederlander, Robbie Mulders. De Nederlander van de dag. Vanochtend ging het een beetje anders met je. Hoe bedoel je? Toen zei je nog van, nou moet maar eens kijken of ik het haal. Ja, dat klopt ja. Ik had het niet verwacht. Ik werd, die Cassani demereerde meteen al in het vertrek. Ja, het ging meteen vol een bak. En toen reden we dat klimmetje op en het was meteen weer, ik was meteen weer gelost. Ja, ik zat helemaal alleen. De hele dag alleen? Ja, toen later is Mario de Klerk er nog bij gekomen. Die zei goeiedag? Die zei goeiedag en die stapte af. Ik ben Verlanker gepasseerd, of ik denk dat hij ook af is. Stapte af? Ja. Ja, ik denk, rij mijn deur hè. De hele dag alleen? Ja. Gefeliciteerd Rob, je hebt het gered hoor. 13 minuten over nog. Heel mooi. Klasse. Moeten weten. Hoezo had ik moeten weten? Een 1000 stukken getrokken op de laatste klem, joh. Goh. Ik denk, dat haal ik nooit in mijn eentje, joh. Ik zat met al mijn mannen, die stapt allemaal af, joh. En laatst was Mario de Klerk nog bij me. Op een gegeven moment op de klem stapte hij ook af, dus ik was helemaal alleen. Ja, godzakken. Lijkt me een angstig avontuur. Je hebt er vandaag de hele dag erachter gereden. Steeds die klok in de gaten moeten houden. Ja, dat is wat hè. Goh. Maar ja, hebben we gehaald. Gelukkig. Morgen de klimtijdrit, heb je er zin in? Hè? Morgen een klim... Ik heb er zin in, maar ja, zal moeten. Je hebt aardig getraind de afgelopen dagen. Ja, dat klopt ja. De laatste klim, joh, die Nederlanders, was fantastisch joh. Als die er niet hadden gestaan, ik denk niet dat ik boven was gekomen. Hebben ze geduwd? Ja, de jury kijkt niet hoor vanavond. Ja, ze hebben me aangemoedigd. Heb je water gehad Rob? Ja, water ja. Het wordt toch weer spannend voor je vandaag. Ja, erg hè. Verdorie. Iedere dag nog rekenen jong. Ja, dus dan ga je daar voor televisie zitten kijken. Dan hoop je maar dat Indra niet te rap hier omhoog rijdt. Nou, jij bent geen nagelbijter hè? Nou, dat niet, nee. Kijk, als hij hier ontzettend hard omhoog rijdt, dan... als je 1:10 rijdt, dan ben je gewoon te laat binnen. 1:37 is jouw tijd. Ja, dus dan ben je te laat binnen en dan kan ik mijn koffers pakken. Kijk, ik ben absoluut geen klimmer, nog een tijdrijder. Ja, en zijn tijdrijders zijn ook nog klimmers. Je gaat zo naar je hotel. Begin je al heel voorzichtig je koffers in te pakken? Ja,
ik kan toch nog niet weg vanavond, het zal dan toch morgen worden. De Klerk. Rob Mulders. Robbie Mulders. Aanval Rob Mulders. Door de Fransen consequent Bob genoemd. Samen met Lauritsen. Bob Mulders dus. Is het tweede Tour de France. Hij haalt tenminste weer Parijs. Mechia is zelfs mee. Ja. De ploeg van Jan Raas zou wel een succes kunnen gebruiken. Nadat ze Maassen, Van Bon, Van Hooijdonk en Van Lanker hebben verloren. Erik Dekker heeft het verschillende keren geprobeerd. Rob Mulders ook. De ploeg Raas had vandaag bijna een winnaar. Egimov namelijk in deze hele saaie etappe. Rob, vandaag het fenomeen wandeletappe. Ja, dat heb ik nog nooit meegemaakt in de Tour. Hoe ging dat dan? Nou, hebben gelukkig rustig aan gereden. Op die klimmetjes hebben ze in tempo gehouden, dat iedereen kon volgen. En de laatste 25 kilometer zijn ze eigenlijk pas begonnen te koersen. Je hebt nog geprobeerd om te demareren. Ja, bij die sprint demareerde Klerk en daar wou ik eroverheen demareren. We hadden afgesproken met Raas dat we vandaag nog iets zouden proberen. En ja, ik zag op de laatste dat Eki ook nog weg was. Egimov heeft het nog wel geprobeerd, maar weer te vroeg, hè? Ja, toen weet je toch nooit of het te vroeg is. Hey, you tried it again. I try again, but not lucky again. Probably I make attacks too long for the finish. Because I was really was ready for 2 kilometers, but small climb, I was completely. Hey Rob, is dat niet frustrerend voor jullie dat Egimov altijd net iets een kilometer tekort komt, of 500 meter? Ja, dat is wel jammer, ja. Ja, ik zeg nogmaals, je moet nog af en toe een keer geluk hebben ook. En ja, het was 3 kilometer, ja. Ze rijden hier geloof ik 70 km per uur op de laatste stuk. Dus het is toch moeilijk om naar weg te komen. En terwijl de laatste renners over de streep kwamen, had de equipe van RTL zich strategisch opgesteld om de Nederlanders op te vangen. Ik zit er weer op, gelukkig. We zijn heel lang bang geweest dat je het niet zou halen. Je hebt gigantisch afgezien. Ik heb 2 dagen in de Alpen heb ik het heel zwaar gehad. Maar algemeen heb ik het niet zo zwaar gehad als vorig jaar. Erik, wat is nou... Is er deze ronde van Frankrijk iets geweest waarvan je... Ik vond die verplaatsing van Engeland vond ik verschrikkelijk. Dan was je s'avonds om 9 uur in je hotel. En toen moesten we van Luz-Hadidijn naar het hotel toe. Dan hebben we 2 uur in de file gestaan. Ja, dat is natuurlijk ook balen. Heb je net zo'n zware etappe gehad en dan moet je naar je hotel. Dan kom je dan om 9 uur in je hotel. Ja, dan moet je nog masseren, eten. Ja, dat is eigenlijk best wel slopend allemaal. Ik heb wel ontzettend af zitten zien, maar ik heb steeds doorgefietst. Ik heb er altijd nog wel hoop nog in geloofd. Ook toen ik daar alleen rond aan het rijden was. Dus ik zeg al, zolang ik aan het fietsen moet blijven doorfietsen. Als je afstapt is je definitief voorbij. Wie wint de ronde van Frankrijk 1995? Ik denk Indurain weer. Die rijdt wel niet zo verschrikkelijk goed dit jaar. Wint Miguel Indurain voor de 4e achtereenvolgende maal de Tour de France. Hij voegt zich daarmee in het illustere rijtje namen van Jacques Anquetil, Eddy Merckx en Bernard Hinault, die ook allen minimaal 4 keer de Tour op hun naam schreven. De voorsprong van de Spanjaard op de nummer 2, de Let Ugrumov, is 5 minuten en 39 seconden. De Italiaan Pantani is derde op 7 minuten 19 en daarmee is hij ook de beste jongere van deze Tour. Voor de Fransen geen podiumplaats, want Luc Leblanc en Richard Virenque worden 4e en 5e op iets meer dan 10 minuten. Maar Virenque wint nog wel de bolletjestrui. En de Italiaan Roberto Conti, winnaar op de Alpe d'Huez, eindigt op de 6e plaats. Zijn landgenoot Ellie wordt 7e. De Zwitser Zule, ploeggenoot van Breukink, wordt na een moeizaam begin toch nog 8e. Maar zijn achterstand is al meer dan 20 minuten.
Dan gaan we de Nederlanders bekijken. Van de 14 gestarte Nederlanders bereikten er slechts 6 de finish in Parijs. Breukink is de beste op de 29e plaats op net geen uur van Indurain. Gerrit de Vries eindigt als 77ste op meer dan 2 uur. En Erwin Nijboer, de ploeggenoot en hulp van Indurain, vinden we terug op de 99e plaats op ruim 2,5 uur. Erik Dekker staat 2 plaatsen lager. Rob Mulders is 116e en voorlaatste. En laatste en dus rode lantaarndrager is John Talen op 3 uur, 39 minuten en 3 seconden van de winnaar.